De allerlaatste keer. Donar van Ares bestuursleden Johan Meijer en Gert Schuurder. Het duo had er na 15 jaar Eredivisie basketbal mee op. De allereerste keer zien de landskampioen Grace Wiert in Martini Plaza zijn alle verwachting zien direct een overwinning. En iedereen wil zeggen van nou ja, als je met 30 punten verschil verliest heb je het goed gedaan. Ja. Maar we liepen met een grote smile in de businessclub rond de afloop. Dat was het wel heel leuk. Ja. Ja, de dunk, hè? Het blok van Justin Tatum en de 360 van Dallas Logan. Ja. Daar kregen we de hele zaal mee op de banken. Ook het Groningen publiek. Dus dat was spectaculair natuurlijk. Ja, maar ook de gesprekken die je vooraf had met mensen, met Donar-bestuur, die zei van ja, geniet er maar van, de eerste wedstrijd. En dat je in één keer 2 minuten voor tijd tegen elkaar zegt van fuck, we gaan winnen. We gaan hem hier pakken gewoon. Maar dat is ook meteen de enige keer geweest. Ja. Een paar keer er wel heel dichtbij geweest, verlengingen gehad. En 5 punten voor met 30 seconden en alsnog verliezen met 1 punt. Maar... Helaas, maar vanavond kan de tweede. Precies. Dus dat zou mooi wezen. En een mooie wedstrijd, dat wordt het sowieso. Want de Ljouwerters zetten goed uiteen en winnen het eerste kwart verrassend bij 24-9. Staken. We staan voor. Licht uit, we gaan dus. Ja, ze staan al bezig te spelen aan de hele wedstrijd van dinsdag. In het tweede kwart komt Donar weer om. En dat is net naar de zin van Johan. Nou, we hebben nog geen rebound pakt. Dat deden ze van de week op training ook niet. Dit soort wedstrijden moeten dit soort ballen er gewoon in. De Graziers komen uiteindelijk zelfs weer om, 39-40 bij de rest. Als je gewoon de rebounds pakt en daar een paar keer de bal goed afmaakt, dan staat ze 10 voor. En hij gaat het weer beter bij Ares. In het tweede kwart gaat het de Ljouwerters weer van de win. Nice move, baby. Nice move. Nou, een goede aanval. Gewoon 3 punten. Nou, wat zei ik? Even een 3-puntetje. Oh nee dan. Time-out weer. Hij vraagt weer een time-out. Dat is zijn derde. Hij heeft voor het vierde kwart helemaal niks. Dat gaat goed, Gert. We hadden 15 jaar op wachten moeten. Ares rent in het vierde kwart alleen nog maar 4 eruit. En de historische overwinning komt nou wel heel dichtbij. Boom! Verdomme! Mooi foutje. Ja. Ik wacht even tot we afsluiten. We begonnen met stilte, we eindigen met stilte, joh. En het blijft stil in Martini Plaza. Ares is voor het eerst in 15 jaar naar de sterkste in Grace. Het is gewoon eigenlijk waanzinnig. Ik bedoel, het is gewoon, we hebben natuurlijk een topavond gehad. En, we hebben een hoop lol gehad. Ja. En het was eigenlijk 2 minuten voor tijd dat we elkaar aankeken dat we zeiden van shit, we gaan hem echt winnen. Ja. Flashback van 15 jaar terug. Ja. Hetzelfde, hele Martini Plaza stil. En dan toch mogen ze streep trekken. Ja, super van die jongens. De cirkel is rond, hè, zeiden ze. Ja. De cirkel is rond. Hey, weg arrogantie.